de zomertour in Valkenburg. En je bent er helemaal op gekleed, hè? Ja, zeker. Ik heb mijn beste petten vooruit gezocht. Oranje dit keer. Wel leuk. John, waar is jouw oranje dan? Ik heb mijn bretels en ik heb geen oranje om, Jeffrey. Nou ja, een beetje nu. TV Oranje, hè? Oranje. Ja, het gaat heel erg goed en we zijn heel blij dat we dit mogen doen als kinderduo. Een familieduo eigenlijk, hè? Het is eigenlijk voor de hele familie. Papa's, mama's, opa's, oma's, ja? Ja, maar Jeffrey, ze weten het misschien nog niet, hè? Maar we hebben een telefoontje gehad. Ja. Wij staan dit jaar op Lego World. Ja, dat is wel leuk. Maar dit is een andere stand, toch? Is dat zo? Ja, dit is de stand van TV Oranje. John is een beetje waar. Die staat er ook. TV Oranje is Oh, ook dan gaan we dus ook even kijken. Ja, dat is leuk nieuws voor TV Oranje. Primeur. John en Jeffrey show op Lego World. Ja, want John en Jeffrey is eigenlijk overal te vinden. Vorig jaar waren jullie veelvuldig in Walibi. Ja, klopt. Ja, was heel leuk om te doen. En Dolfinarium hebben we vaker staan. Jeffrey, Ja. we moeten luisteren, hè? En weer nieuws. Ja, luister. Ik heb namelijk contact gehad met de enige echte coole Piet Diego. Die is nu in Spanje. Die komt naar november naar Nederland. En die heeft gevraagd of wij een dolfijnenshow met hem willen maken. Nou. Dus John en Jeffrey en dolfijnen. Gaan we gewoon doen. Ook leuk. Nou, we hebben natuurlijk de Cowboys gehad nu. Van Yippie-Yay, Yippie-Yo. En het is nu tijd voor een nieuw liedje. En Jeffrey heeft een heel leuk idee. En volgende week gaan wij de studio in en gaan we het liedje opnemen. Maar ik mag niks zeggen, hè? Het is geheim nog, hè? Ja. Het is top secret. Project X. X. Zeg het toch maar. Nee. Nou, dit is een nieuwe single. Nou, eerlijk gezegd, die moeten we hem nog schrijven. Maar hij komt er echt aan. Hou John en Jeffrey.nl in de gaten. Dat komt helemaal goed.